Mees, Ja, hoe is het? goed. Vind je het leuk? Jawel. Waar voetbal jij voor? Voor Lindelters. Voor de Lindenholters. Ja. En voetbal jij buiten de NEC buurtbattle, voetbal jij dan ook nog ergens? Eerst wel, maar nu niet meer. Nu niet meer. Nee. En ben jij met keeper hè? Ja. Dat deed je eerst ook? Ja. Bij SCE denk ik of zo, of niet? Oké. En hoe vind je het nou om als meisje in een jongensteam of in een gemixed team te voetballen? Ik ben niet erg. Vind je niet erg? Je voelt je wel thuis als al die jongens? Ja. Ja? Je doet het wel gezellig hè? Jawel. Niet? En denk je ook dat het nog beter kan? Dat het nog beter gaat? Dit seizoen? Zou kunnen, weet niet. Maakt je niet uit? Jawel. Wel, maar het gaat wel langzaam beter toch? Ja. En jullie begeleider is? Luc. Luc, oké. Nog meer maar. En heb je ook meegeholpen met de vuurwerk bijdragen? Nee? Dus volgende keer weer. Oké. Wil je zelf nog iets toevoegen aan dit interview? Nee, of niet. Nee? Oké, nou dankjewel. Nee.